Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weg op is een serie boven een ganse dag op metlopen met een grote carnavalsartiest. Dit seizoen gaan we met Erwin, Big Benny, Beppie en Bjorn en Mieke de Weg op. We maken dus klaar voor een paar zwoere dagen en gaan de Weg op met Beppie Kraft. Ze is geboren op 5 juni 1946 in Maastricht. Op de 11e begon ze met zingen en dit is nooit meer opgehouden. In 1986 won Beppie het LVK. In 1997 kreeg ze een gouden harp, 2006 een koninklijke onderscheiding en in 2012 verkocht ze gans haar Hollywood. Wat een succes! En dan hebben we het nog niet eens gehad over alle liedjes. We pakken dus bijeen en gaan de Weg op met Beppie Kraft. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de Weg op. Ja, we hebben afgesproken, hey Maasmechelen met Beppie, ze woont hij. Normaal woont ze in Valkenburg en in Spanje, maar in Maasmechelen is ze nu, dus we gaan aanbellen. Goedenavond. Hoi. Hoi. Zit je er een beetje klaar voor? Ik ben bijna klaar, dus ik kom even naar binnen. Ja. Want de chauffeur zit boven en dan ga ik eens even voorstellen aan de chauffeur. Oké, gezellig, ja. Dit is chef. Ja. Dat is een ganse seizoen met een chauffeur. Die zorgt dat ik overal op tijd kom en netjes weer afgeleverd. Ja. Chef? Hoi, ik ben Kenneth. Jij bent de chauffeur van Beppie. Ja. Wie... Nu 3 jaar sinds Pierre eigenlijk ziek wordt. Ja. Toen ben ik ingevallen en ja, ik doe het hier. Oké, en wat is uw connectie met Beppie dan? Nou, de dochter van Beppie is een collegaatje van mij geweest. En zo ben ik bij de familie Knuppen binnengekomen. Ja. En zit je een beetje tevreden over hem? Ja, dan waren er niet het 3e jaar. Nou, er is met z'n heren die maand die ook, als ze wel eens op de filmpjes doen, de motorpolitie, wat die lui allemaal hadden. Dus maar eens kijken, de kunst gaan we heel dicht tegen. Dus de strenge politie, maar een goede chauffeur. Oké, goed zo. Beppie, wat is vandaag precies de planning? We gaan eerst naar het UMC, naar het ziekenhuis in Maastricht. Dan gaan we naar de Mondriaan Stichting in Heerlen. En dan gaan we naar Nieuwenhagen. Ik dacht dat dat een dameszitting was. Bij de Spinnekupjes, geloof ik dat dat is. Maar dat moeten we nog zien, want ik weet dat eigenlijk niet zo van tevoren. Ja, ik ben benieuwd wie het allemaal doet. Let niet op mij. Ik loop gewoon de hele avond met. En doe je ding. Ik ben hartstikke benieuwd. De regels van een schoen gedicht. Ja, dan kun je naar me kijken. Ja. Ga ze met zingen? Hé, wat zwaar. Ga ze ook met zingen? Ja. Oké. Ja, ging het achter je dan? Hoi, wat ik ben zie wat prachtig klinkt. Ach, het ligt zo gewoon. Maar toch is het de wonder. De helft die ja, we zien de hele dag Beppie aan het volgen en die gaat stadsprint van Maastricht. Die was natuurlijk de alles van de muziek van Beppie. Wat vindt ze van Beppie? Nou, ik ken Beppie persoonlijk ook een beetje en ik vind het een zeer amabele vrouw. En haar muziek is natuurlijk, ja, dat zit Boetekijf, iedereen kent de nummers van Beppie. En ook ik vind het heerlijk om in een duister cafeetje lekker met te schoenkelen. Wat vindt ze de leukste plaat van Beppie? Laat de zon in die nacht. Ja, daar heb ik met de prinses en mijn prinses en wel iets speciaals met. Mag ik vragen wat? Heel leuke herinneringen. Ja, en eigenlijk als je die plaat huren, hoor we er vrolijk van. Nog eens naar mij. Laat hem maar komen. Gewoon op de prins letten of hij ook la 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 kan zingen. We beginnen dan met la la la. Let op. La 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 la. Ja, Beppie is nu bezig en de zuurste lui geneed. En door haar liedjes vergeten ze heel eventjes hun eigen problemen. En dat is heel erg schön om te zien. En lach nog eens naar mij. Het maakt niet blij, die lach op 10 gezicht. Laat de zon
Je hebt een prachtig leentje. Wie komt dat? Door wat heb je dat gekregen? Ridder in de orde van Oranje Nassau heb ik een aantal jaar geleden gekregen. En dat draag ik met trots. Hey, we zien nu bij het AZM. Wat voor een gevoel heb je als je daar op het podium staat en de beurs eigenlijk gelivestreamd naar alle kamers? Hè? Kunnen ze zich zien en hij onder? Wat vindt ze daarvan? Ja, dan moest af en toe schakelen natuurlijk. Hè. Maar ja, iedereen gewoon wat ik altijd doen. Zingen met de lui en proberen ze te amuseren. Vindt ze dat nu extra speciaal om dan voor Kraankelui op te treden? Of dat niet? Dat is gewoon bij iedereen gelijk. Ik dan goed mijn werk, maar ik heb wel af en toe, als het dan zin lui, er zitten echt heel Kraankelui tussen. Daar probeer ik dan een beetje ook contact mee te maken. En dan weet ik extra binnen een stukje tekst hard doorheen te steken. Ja, want het geeft een eigen een stukje hoop. Hè. Even een paar minuutjes gewoon even alles vergeten en gewoon te luisteren naar muziek. Dat is, zo werkt het bij mij. Maar zo werkt het ook bij zeker lui in een ziekenhuis of in een verzorgingshuis. Ja. Hey, we zien nu het tweede optreden. Wie bereidt je hier nu voor op een optreden? Zit je net hier relaxed of heb je nog wel... Nee, ik ben nu hartstikke relaxed. Ja. En dan, ik let even op wie niet tot ziek klaar zijn. En dan, ik weet ongeveer wat ik moet gaan doen. Ja. Dus het is niet het normaal repertoire. Een beetje opbouwen en dan goed in de gaten houden wat allemaal gebeurt. Ja. Dan gaat het dingen. En wie is u hier jaren geleden begonnen met zingen? Wie is dat gekomen? Wie vond je dat zo leuk? 60 jaar geleden, nou ja, dat ingegroeid. Ja. Mijn pap die was producer bij Telstar in Weert. En die had iemand nu voor kuurtjes te zingen. En die nam ik met en die ging zingen. Vond je het meteen leuk? Ja, dat is altijd leuk. Hè? Zingen bleef altijd leuk, eens wie. En ja, wat is toen gebeurd? Toen heb ik een liedje gaan zingen, heb ik een pleetje gemaakt in Maastricht. Ik ben Dinischeke, dat was mijn eerste pleetje. Toen heb ik nog een dansorkest gedaan, een jaar of 6. Ja, en dan van het ene bij de andere. De rol staat in eigenlijk. En vind je nu zeg maar de beginperiode nog even leuk dan nu? Want nu heb je natuurlijk alles al metgemaakt. Vind je het nog steeds even leuk om op de bühne te staan? Ik vind het weer lang weer leuker, eerlijk gezegd. Gewoon omdat, ja, ik heb heel veel liedjes om te zingen. En ik zie weer lang weer meer wie de leuk in bereiken. Dus ja, dit is eigenlijk weer lang weer leuker, ja. Mij gaat het toch te leuk blij kunnen maken. Als leuk gaan zingen, zien ze blij. En dan, ja, dat hebben ze straks gezien in die andere situatie. Er zitten veel kraankelui. Zelfs die gewoon een beetje met zingen. Ik ben vanmiddag in een bejaardenhuis geweest. Daar zaten zwaar demente lui. En zelfs die gewoon met zingen. Dus er zit een soort herkenning. Muziek is het laatste wat blijft, zeggen ze, hè, in de hersenen. Ik zijn allemaal prinsen. Zijn ik dubbel? Nee. Het zijn allemaal nog een prins. Hé jongens, heb je zin om een te zingen? Zullen we samen gaan zingen? Of dan? Oké, we gaan kijken wie er voorkomen. Ja, en helaas mochten we niet iedereen beeld brengen in verband met de privacy. We hebben nu nog 10 minuten op de volgende locatie te komen, naar het derde optreden. Dus we moeten een klein beetje gas geven. Iedere keer als ik wel een interview, dan gaat ze maar punnen. Die vrouw die punt iedereen, ongelooflijk. Oh, dat is zo, ja. Wel leuk, hè? Ze komt nu steeds dezelfde lui tegen. Ja, Dex. Ja, dit is de burgemeester van hier. Ja. Oké, dat is een. We zien nu bij het laatste optreden. Wat is 10 toppunt van de carrière nu eigenlijk geweest? Tot ze echt denkt, daar heb ik echt gigantisch van genoten. Ahoy. Ja, hoef je niet lang over na te denken. Ahoy, wow. Werkelijk toppen. Kijk, mijn jubileum op het Friedhof, een paar jaar geleden. Och, maar toen was Pierre ernstig ziek al. Dus dat heeft toch altijd een beetje een zwart randje. Maar ahoy, wow, alleen maar goed feest. Wie bijzonder was dat? Kun je dat een beetje uitleggen tegen de kijkers die dan niet bij zijn geweest? Ja, dat is lastig. Ik kan nog niet zeggen, kom maar de volgende keer maar nu dan het nuts mee. Maar het was werkelijk echt goed feest. Dus werkelijk 3,5 uur aan één stuk. De lui die daar zijn geweest zeggen, we hebben nu het leuks metgemaakt. Dus dat is niet alleen van mij, maar ook de gasten die er zijn geweest.
3,5 uur feest. Alleen maar feest. En hoeveel lui waren daar? 13.500 zijn er geweest. Nou, het allerleukste was dat de cafés rond de Lum, Ahoy, dat de Hermaniekes en de Limburgers al de hele middag feest hebben gevierd. Ja, de Limburgers, zei ze. Maar wie bijzonder is dat tot de Limburgers speciaal naar Rotterdam kwamen voor die? Ja, ik ben Robbie, mijn zoon daarmee kwamen dat die dagen, ja, we weten, wieso. Maar toen dacht ik, ja, inderdaad, iedereen van de wereld heeft daar gestaan. Ja. Dus dat wil ik ook eigenlijk wel. Ja, dus ja, het is wel een paard, ja. Ik ben zo verleen, hartstikke verleen. En wichtigste ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleen. Hartstikke verliefd. La la la. Ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Ja la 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 la. Ik heb gedroomd vannacht. Ik word de prinses. En dat ik er doet gaan. En zo te vet. De nacht is al zo lang, kom in mijn heren. In de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. Ja, het ging wel lekker uit. Je hebt de zaken op zijn kop gezet. Daar hebben ze nu die 3 verschillende gezien. Ja. Hè? Eén keer heel klein, krankelui. Tweede keer ook meer feestelijk, maar ook krankelui. En dan nu gewoon, ja, stop. Heb je gezien wie dat is al. Kan zich voorstellen dat dat voor mij dan ook fantastisch is. Ja, dat is heel fijn. Ik denk dat het een hart gevuld wordt iedere keer opnieuw. Precies, zo is het. En welk liedje zit nu het kortste bij Dienhart van een eigen repertoire? Nee, eerst speelde accordeon. En wieso? Ja, omdat dat toch over mijn pap gaat. Hè. En dat is de leuk dat dan zo van. En weet je wat, ik zie heel veel vrouwen ook stond krieten aan. Ja. Dan heeft het niks met mijn pap te maken, met hun eigen pap. Dan komt dan terug en een beetje op. Hè. Ja. En stond dus heel veel te krieten. Ik ken ze zo aan wie ze boete pap van gestorven is. Ja. En is dat nu moeilijk om te zien of seizoen? Dit is een seizoen, hè. Als ze dat kind bereiken, er zijn 2 uitersten. Dat is of feest of ontroering. En ja, daar ligt heel kort bij, hè. Maar dat is natuurlijk prachtig als dat alle 2 kennen. Ja. En heb zich daar van tevoren ook voor gekozen? Ik wil en feestnummers, maar ook hele schoene timide liedjes. Ja, ik denk dat ik ben heel secuur op mijn teksten. En luister maar naar alle teksten. Ik zing nu dus beer en plezier. En ik zing zelden nu voor carnaval. Ik probeer altijd een soort commissie in mijn liedjes te hebben. En dat lukt vrijwel altijd. En ik maak ze niet zelf, hè, voor alle zekerheid. Ik heb lui die liedjes voor me maken. Ja, Beppie, we zien nu terug toes, 7 uur later, dat is 1 uur. Ja. Dat is toch wel lang dan. De hubs maar 3 optredens, maar het is toch wel weer een ganse werkdag. Er wordt natuurlijk tussen het eerste en het tweede wordt eigenlijk te lang. Ja. Ik vind het wel lekker als ik een beetje rust heb tussendoor, maar dat wordt te lang. Want tussen 7 en 10 de volgende. 1,5, 2 uur is genoeg. Ja. Hey Beppie, voor een afsluiten. Heb je misschien nog gehad wat ze tegen de kieker wil zeggen, wat ze met wil geven, wat die boodschap naar de kieker is? Ja, maak een fijne vastelavond te gaan. Amuseer u, goed je door. Niet te zaken, want dat is carnaval om. Amuseer u. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de week.